Jullie zaten al vanaf het begin bij Bureau Volendam. Kennen Jaap Buys als geen ander en die is ons ontvallen. Wat heeft die man voor jullie betekend? Nou, ik heb natuurlijk heel lang met Jaap samengewerkt. En Jaap was voor mij eigenlijk altijd mijn steun en toeverlaat. Ik kon Jaap altijd bellen. Ik heb ooit wel eens gezegd, voor mijn gevoel waren er 10 van. Weet je, 10 Japen. En ik zal hem ook zeker missen. Ja. En wat gaat dat betekenen voor Volendam, maar ook voor de Nederlandse showbiz? Ja, dat is gewoon moeilijk natuurlijk. Je weet nooit hoe dat gaat. Nou is het wel zo dat zijn kinderen, die lopen al wat jaartjes mee. Die weten ook hoe dit vak in elkaar zit. Ik hoop dat het gewoon vlekkeloos verloopt. Maar ja, helemaal weet je dat nooit. En ik heb daar wel goede kijk op. Maar ja, het is iemand die even wegvalt. En dat was gewoon een hele bijzondere man. Die alles met humor wist te bespreken. En kreeg hij dan wel de dingen met hem mee. Dat is een bepaalde eigenschap die hij had. En ja, dat was wel bijzonder aan hem. Ik noemde Jaap altijd de Godfather. En ik denk ook echt dat het een gemis is. Dat Jaap er niet meer is, vind ik een gemis.